Ik sta hier bij een beeldengroep van de beeldhouwer Waldemar Otto, die in 1929 in Pertikau in Polen werd geboren. We zijn in kunstenaarsdorp Worpswede. Waldemar Otto streek hier in 1976 neer. Hij woonde toen 3 jaar op de Barkenhof. Een in jugendstil verbouwd woonhuis dat de kunstenaar Heinrich Vogeler in 1898 betrok. Het centrum van het toenmalige kunstenaarsdorp Worpswede. Worpswede is uitgegroeid tot het belangrijkste kunstenaarsdorp van Duitsland. Kunstenaarskolonies waren er veel in Europa. Heel beroemd is natuurlijk Barbizon in Frankrijk, waar Theodore Rousseau actief was. Maar waar ook Vincent van Gogh is langsgegaan. In Nederland kennen we Laren en Bergen en Domburg. Plekken waar kunstenaars naartoe trokken om in het mooie landschap het natuurlijke leven van de gewone bevolking, vissers, boeren en landsmensen vast te leggen. Vaak als reactie op de geïndustrialiseerde samenleving van de grote stad. Een fenomeen dat in de late 19e eeuw ontstond. Na de Tweede Wereldoorlog ontstond de tweede beweging, waar bijvoorbeeld een schilder als Bram van Velde onderdeel van uitmaakte. En de hedendaagse groep van kunstenaars die in Worpswede actief zijn, daarvan is de beeldhouwer Waldemar Otto waarschijnlijk wel de meest belangrijke representant. We staan hier bij de Bacchusbron van Waldemar Otto, in 2010 geschonken aan de gemeenschap van Worpswede. Waldemar Otto is in 1979 van de Barkenhof verhuisd naar zijn atelierwoonhuis, waar hij nog steeds woont en werkt. De atelierwoning van Waldemar Otto ligt hier vlak achter de Kunsthalle Worpswede. En daar ga ik de kunstenaar ontmoeten en een gesprek voeren over zijn bijzondere beeldhouwkunst. Ik ben hier in het atelier van Waldemar Otto in Worpswede. Meneer Otto, het is een groot genoegen om in uw mooie, indrukwekkende atelier te zijn. Ik wil graag met u praten over uw indrukwekkende oeuvre. U bent al tientallen jaren als beeldhouwer actief. In 1976 in Worpswede neergestreken. Al vele jaren hier dus een belangrijk kunstenaar. Ik zou graag met u praten over uw beeldhouwkunst. Schon als kind habe ich gemodelliert und so weiter. Und das hat sich dann fortgesetzt. Und wichtig ist schon die Figur meiner Mutter gewesen. Sie hat mich zum Beispiel am 1. September 1939 früh um 5 geweckt und hat gesagt, steh auf, es ist Krieg. Da war ich 10 Jahre alt. Und dann habe ich von ersten bis zum letzten bitteren Tag den Krieg erlebt. Und da hatte ich sicherlich traumatische Schäden erlitten. Und das hat mich in meinem ganzen Oeuvre eigentlich immer wieder eingeholt. Und die ersten noch erhaltenen Arbeiten sind die frühen Torsi aus den 60er Jahren. Und die sehen eben so aus, wie sie aussehen, weil ich meine Traumata abbauen, abarbeiten musste. Damals war auch schon angesagt, man müsste abstrakt arbeiten, aber das konnte ich nicht. Ich musste bei dem Figürlichen, bei dem Menschlichen bleiben, um diese innere Arbeit lösen zu können. U vertelt, dass uw vroege Werken Verwerkingen waren van oorlogservaringen of gevoelens over de oorlog. Kunt u iets vertellen over hoe u dat dan sculpturaal heeft willen uitdrukken? Also, die figuren die ik gemaakt heb in die frühen Torsi, zijn verstümmelte figuren. Verletzte, ohne Kopf, ohne Arme, um sich zu verteidigen, ohne Füße, um wegzulaufen. Und es ist
ein Bild, das sind Bilder der Verletzung des Menschlichen. Verwonde of aangetaste figuren, daarmee heeft u dus een mensbeeld willen laten zien dat over de oorlog gaat. Ik zie hier in het atelier ook heel veel mensfiguren die tussen wanden zijn geplaatst of in een soort kooiachtige ruimte, een soort gevangen zijn. Is dat ook een uitdrukking van die oorlogstijd of is dat iets waarin u een algemeen mensbeeld heeft willen verbeelden? Ik geloof dat dat een nieuwe werkgroep is die ab 68 entstanden is. Und da habe ich versucht, den modernen Menschen darzustellen als einen, der gefangen ist zwischen den Verpflichtungen einer neuen Gesellschaft. Also der Mensch muss funktionieren, um überleben zu können. Und das habe ich versucht auszudrücken, mit den Figuren zwischen Wänden. Der Endpunkt dieser Werkgruppe ist der aus der Enge heraustritt, der sich befreien will. Dus van een zekere vorm van gevangenschap naar bevrijding van de figuren. Artistiek gezien, of stilistisch gezien, neem ik ook een verandering waar in uw oeuvre. Er is een moment dat het zichtbaar wordt dat u behoefte krijgt aan stilering, misschien zelfs abstrahering. Het stimmt zo. Ik heb van een bestimmt Zeitpunkt an das Material gewechselt. Ik heb angefangen, in Wachsplatten zu arbeiten. En wenn man met Wachsplatten arbeitet, also hier so, kann man sehr schnell sehr gespannte plastische Formen kreieren. Also, und das sind also in diesem Raum da, in dem kleinen Raum, viele Arbeiten, die also in Richtung absoluter Plastik, also eigentlich in Richtung Abstraktion marschieren. U zegt, uw werk is zich op een gegeven moment richting abstractie gaan bewegen. Was dat voor u begrensd? Had u behoefte de volledige abstractie te bereiken, als een Constantin Brancusi bijvoorbeeld? Ja, dat is absoluut bewust. Und diese abstracten arbeiten, so schön ich die finde, sie haben mir nicht genügt. Ich wollte immer Themen haben und bin bis heute immer wieder zurückgekehrt auf thematische, auch politische, muss ich sagen, Themen, bis hin zu den Entwürfen für die Freiheits- und Einheitsdenkmäler, die ich gemacht habe. U heeft behoefte, uw beeldhouwkunst inhoud te geven, politiek, maatschappelijk. U bent dus niet een kunstenaar die zuiver artistiek zoekt naar formele oplossingen. Ja, zo is het. Het is mir einfach ein bisschen banal, nur mit Formen zu spielen. Das überlasse ich anderen. Obwohl ich bin der Meinung, dass ich das sehr gut kann. Sogar besser als viele, die abstrakt arbeiten. Aber das ist nicht die ganze Kunst, dazu ist nicht die ganze Kunst da. Die Kunst ist eher dafür da, dass es den Menschen darstellt. Die Situation des Menschen. Meneer Otto, u bent in 1976, dat is al heel lang geleden, hier in Worpswede gaan wonen en werken. U heeft een heel mooi atelierwoning laten bouwen, waar u nog steeds woont. Daar zijn wij nu. Worpswede, belangrijk en bekend kunstenaarsdorp. Grote kunstenaars hebben hier gewerkt, al meer dan een eeuw. Heeft deze plek, dit dorp, dit landschap, ook invloed gehad op uw werk? Eigentlich passe ich nicht nach Worpswede. Aber ich wohne nun mal hier gar nicht schlecht.
Und ich kann hier sehr schön arbeiten. Also es ist überregional, was ich anstrebe zu machen. Und es hat auch nichts mit zu tun mit der schönen Landschaft, die ich gar nicht so schön finde. Ich finde bergige Landschaften viel schöner. Naja, also wie gesagt, ich habe mit ich gehöre eigentlich gar nicht nach Worpswede. Al woont u dan al bijna een halve eeuw in Worpswede. Het is niet een plek die van grote invloed is geweest op uw sculpturen. Al heeft u hier natuurlijk een heerlijke, mooie werkplek hier in de bossen van dit mooie, mooie kunstenaarsdorp. U bent natuurlijk ook een internationale kunstenaar. U heeft in Italië gewerkt. 20 jaar geleden, 1997, had u een mooie tentoonstelling in de Hermitage in Sint-Petersburg. In 2009 had u een belangrijke overzichtstentoonstelling in het Gerhard Marxhaus in Bremen. En nu te gast in Amersfoort, in Museum Vlehite. Daar zijn we u bijzonder dankbaar voor. Ik sta in Museum Vlehite samen met Gerhard Roetgering. Het museum heeft een paar jaar geleden een tentoonstelling gemaakt over de collectie Roetgering. Cobra tot Zero was de titel. Gerhard en zijn vrouw Mariet zijn groot bewonderaars van het werk van de Duitse beeldhouwer Waldemar Otto. Het is dankzij Gerhard Roetgering dat Museum Vlehite de tentoonstelling Waldemar Otto, beelden uit Worpswede, kan laten zien. Gerhard, ik heb het werk van Waldemar Otto voor het eerst bij jou thuis mogen bewonderen. Jij kent het werk al 30 jaar. In 1987 heb jij het ergens in Duitsland ontdekt. Kun je daar iets over vertellen? Ja, ik was op rondreis in Duitsland, zakelijk. En ik kwam in Lübeck en ik zag een grote poster waar het werk van Waldemar Otto gepresenteerd werd. En het was in de Katharienkirche in Lübeck. Ik ben er naar binnen gegaan. Het was een gigantisch grote kerk, een mooie mystieke sfeer zat erin, het zonlicht viel op de beelden en ik heb daar een half uurtje rondgelopen en ja, ik voelde direct dat ik hier heb ik te doen met een groot kunstenaar. Wat deze man kan, ik ben weggegaan en ja, ik heb het nog, toen had ik het nog een jaartje bij me. Dus er is contact met de kunstenaar ontstaan en hoe kun je dat contact omschrijven? Ja, het is een goede vriendschap ontstaan en ik bezoek hem frequent. En in 2005 of 2006 heb ik ook een tentoonstelling voor hem georganiseerd in Amsterdam bij de Galerie Borzo, wat een groot succes was. Ja, en nu hier in Vlehite, in een Nederlands museum, dat vind ik uniek. Daar in Lübeck, in die kerk, wat voor een werk van Waldemar Otto zag je daar? Ik zag daar die grote Luna, een prachtig beeld, en ook de Schaukel. Het waren behoorlijk zwaar gestructureerde beelden, waar aan de bovenkant gladheid in zat. En die iets zeiden over de kunstenaar. Veel expressie zit erin, veel emotie zit erin. Je ziet het ambachtelijke en de kwaliteit van de kunstenaar terug in deze beelden. Er is een moment in het oeuvre van Waldemar Otto dat hij zijn menselijke gestaltes gaat styleren. Ze worden, je zou kunnen zeggen, wat abstracter. Heb je die ontwikkeling ook in zijn werk meegemaakt? Jazeker. Zoals dit beeld. Dat is een beeld wat gemaakt is uit wasplaten. Dat creëert hij. En dit is het tegenovergestelde van de vroegere werk. Het is heel strak, minimalistisch, her en der kleine tekeningetje erin. En in dat vroege werk zat je meer structuur, meer massa. Hier is het luchtig, ruimtelijk.
Elk beeld heeft zijn eigen patien, zijn eigen giethuid. En dat geeft ook aan elk beeld de eigen identiteit. Je beschrijft heel mooi dat de kunstenaar naar de essentie gaat van de menselijke figuur. Van de expressie naar de stilering. Jij hebt mij ook verteld dat er een moment was dat jij een opdracht aan de kunstenaar gaf. En daar is iets door ontstaan. Kun je daar iets over vertellen? Ja, de beelden voor 1998 waren in deze vorm, zuilvormig. En ik gaf Waldemar een opdracht om een plaquette te maken met een vrouw voor de spiegel. Die zich uitkleden en aankleden. En na deze opdracht ontstonden de figuren zoals hier, figuur mit Gewand. Waar hij heel minimalistisch vouwen maakt in de waxplaat en deze beelden ontstaan. Ze zijn altijd zuilvormig, de beelden. En hier zijn heel veel variaties op gekomen. Het is voor het eerst dat het Nederlandse kunstpubliek kennis kan maken met werk van Waldemar Otto. Hoe zou je dat werk in het kort omschrijven? Wat maakt hem bijzonder? Hij is klassiek, hij is modern en in zijn manier van werken heeft hij een eigen schriftuur. Ook deze beelden met die waxplaten. Ik zou niemand kennen die ze op deze manier maakt.